Hey doe, het is het niet van. Check. Check, shock en ontdek. 1 liter water, ja. Huppakee. En 400 gram zout. Ja. Hup, kom op, alle erin, ja. En dat maakt alle terug elkaar heen. Lieke lang totdat het zout alle oplost is. En Wiels, je door, kan ik je mooi even vertellen wat de joert alle in check zit. De zoutexpress is onderwijs. Er zijn alle helden op de Gielgård in Mantrum. En Aliet is op zoek naar Rijnwetter. Maar nou eerst... Als ouders net volle jild ha en de band willen wel graag sporten, dan kan de jild verkriegen worden. Het Jeugdsportfonds Friesland zorgt er dan voor dat de band toch sporten kunnen. Maar nu zijn de centen uit dat potje voor dit jaar al heel op. Dat komt omdat heel iets meer ouders het net meer betalen kunnen dat haar band sporten. En dat komt weer van de recessie. Het gaat gewoon financieel net zo goed met Europa. En dus ook net met Nederland. Er is vreed een zeehoendering op de Aarsudijk. Het bisje wordt de diek oerstekken om saaf van de Waadzee in de IJsselmaar te komen. Maar een vrachtwagen rekken de zeehoen en dat had er net oerlibben. Het is heel bijzonder dat een zeehoen de diek oerstekt. Als een zeehoen in de IJsselmaar zwemt, is hij er meest per ongeluk via de sluizen gaan. Er binnen weer otters in natuurgebied de Oude Veen. 20 jaar geleden was de laatste otter der deerrieden. De otters die het vliene weken in het gebied vrijlitten binnen, waren vorig jaar zonder huid en mem in het zuidwesten van Friesland vond. Ze binnen nou grut genoeg om voor haarzelfs te zwartje. De otters gaan stuurden gekregen, zodat ze op afstand volgen worden kunnen. Ja, zij hoort je het nou ik ben net. Maar wat helpt is als het warm wetter broest. Want dan lost het zoutvolle je erop. Toen kist er trouwens ook een hele mooie prijs mee winnen. De Hardy Beet, de Zout Kristallen Groeiwedstrijd van 2000 over. Goed, welkom allemaal. Welkom in de Zout Express. Mijn naam is Douwe en hier vooraan zit Suzanne. Suzanne is de winnares van de Zoutkristallen Groeiwedstrijd van vorig jaar. Nou, ik ga dus een zoutkristal maken. Ik ga eerst 400 gram zout in 1 liter water doen. En dat ga ik kookt. En dan ga ik roerd. En mijn mama heeft me geholpen, want het wordt echt heel lang voordat al het zout oplost is. Suzanne vertelt met haar eigen PowerPoint-presentatie hoe ze de prijs won had van de Zoutkristallen Groeiwedstrijd. Suzanne had een ontwerp maken dat het zout dat in het water zit opkristalliseert. Cirkeltrio neemde ze dat. En met dit ontwerp was ze de winnaar van de Zoutkristallen Groeiwedstrijd 2010. Oors dan verdampt het water net. Dag 10. Toen veranderde we ontzettend vol. Toen is er heel veel zout bij kwam. En vooral de stukjes die boven het water liggen, zeg maar een beetje, daar komt is heel veel zout op. Dus daar zit eigenlijk hier de dikke... En nu weet Suzanne haast alles van zout. Of toch net? Daar is zout van maken. Nou, dat zou ik niet weten. Waar zit zout? Ja, dat zit eens wel overal. Het zit zelfs in het menselijk lichaam, in leverpastei, in cheese en in van alle etensproducten. Het zit echt, het zit eens overal wel bijna in. Is zout gezond? Het is wel goed voor die, want zonder zout is het maar net leven. Dan zo is het uitdroegje of zo. En als het een heel soort zout is? Ik denk dat het dan heel misselijk was. Ja. Wanneer heb je zout nodig? Als het heel veel, bijvoorbeeld als het zwist, dan verliest heel veel zout. En dan moet weer naar zout in je lichaam krijgen. Dan ben ik mensen die mooi van de dokter geen zout meer hebben. Nee. Ja, wat dan was dan? Ik denk dat ze dan een bepaald medicijn kreeg of zo. Als het nog binnenkriest, alleen het dan wat oors of zo. Dus dan is zout soms verkeerd voor een mens. Ja, soms wel. En drop? Drop is lekker. Zit er ook zout in?
Dat is ook net wit. Ik denk dat ijs bijna in alles wel zout zit. In elk eten was het iets. Want oorstkijs geen zout binnen. Ja. Nee, het is nog net klaar, dus zei eerst maar even. Vliende week hier bij de kampioenspeler El Macrini in Trekkie. En deze keer is het de beurt aan de spelers van SC Heerenveen. Dag allemaal, ik ben Sven Kums. Ik speel bij Heerenveen en ik ga vandaag een trucje voor jullie doen. Ik ga de bal op mijn voet leggen en tussen mijn benen knellen en dan ga ik hem proberen terug naar voren te brengen. Haha, het lijkt wel een competitie. De ene week hebben we Cambuur en de andere week hebben we Sportclub Heerenveen. Maar voor de fans, na de eerste vakantie hebben we weer een speler van Cambuur. Ja, ik ben hier met zout nog gewoon. Dan Jimek. Want in een Zout Express is nog een heel soort te ontdekken. Alles hier in deze truck heeft met zout te maken. Zelfs de vloer waar jullie net op zijn binnengekomen is van zout. Moet je maar eens goed kijken. Als je goed kijkt zit daar allemaal zoutkorreltjes onder. Meer dan 500 kilo zout ligt hier onder de vloer. Ja. Ja, en wij gaan met deze truck langs basisscholen, omdat we op zoek zijn naar speurneuzen. Naar kinderen die het leuk vinden om met techniek te werken, proefjes te doen. Want we hebben veel te weinig van dat soort mensen in Nederland. Douwe van der Tuin werd een protte van zout. Hij vertelde bij van basisscholen de Mierskip uit Boetenpost ook wat door de skierdenis van zout. Zout had zelfs een middelwest om mooi te beteljen. Zo'n 2000 jaar in de tijd van de Romeinen waard wel mooi stikken zout betellen. Het woord zout komt van het woord salarium. En, zoals wij nou zeggen, salaris. Lang verleden wie zout ook heel belangrijk om eten mooi goed te houden. Vlees waard zouten, het waard in een piekel zet. En dat wat nog wel, denk maar aan piekeleringen. Het woord zei het al. Ja, kijk, hier, dit zijn bergen met zoutheuveltjes. 30 meter hoog. Ja, nou, 30 meter hoog. Zoveel zout ligt daar. En ze halen dat zout daar uit de zee. Douwe vertelt ook over Nederlandse skippen die in jeddertijden zeezout ophellen. Uit 4 landen wij, uit Zuid-Amerika en uit het Middellandse zeegebied. Dat je zout samen uit het water winnen kunnen. Nou is dat niet meer nodig. Nederland had genoeg zout in de grond. Het is zelfs een van de 15 landen in de wereld die het meeste zout produceren. Een heel aardig onderdeel van de zoutles van Douwe binnen de proefjes. Onder een microscoop de structuur van suiker en zout bezien. En hoe kiest peterselie en zout het handigst bij elkaar hebben? De lepel is van plastic en als je dat door zijn haar wrijft, dan wordt het statisch en dat trekt peterselie aan. En dat trekt de zout dan niet aan. Maar elektriciteit wordt gloor uit het zoutwater hellen. En waarom druwt een popke wol in het zoutwater en waarom niet in skimwater? Alle vragen dat de band van de Mierskip uit Boetenpost een antwoord op kregen. Dit is niet gewoon water. Nog even en dan is het 4. Dan laat ik dit stukje touw hier in zakje en dan kan het zout maar kristalliseren. Dan kan een zoutkristal onder het touw vastzitten. Maar ja, er is nog vast volle zout in. Dus wij moeten eerst maar even wat oors man. Hast u wel een boek lezen deze dagen? Want onder mijn sneun is het Bennenboekenwieken en het thema is juist helden. Op basisschool de Gielgorde in Mantrum binnen ze net al in de boeken ontlezen. Ze maken er daar een heel project van. Ze brengen de helden uit die boeken zelfs te leven. Ja, een boek lezen is leuk. Maar het wordt vanzelfs pas echt spannend als de haatpersoon van een goed verhaal zelfs van die Noors komen te staan. En als het dan echt nog Harry Potter is, die mij zijn tjoendeskunsten de helden voor het joch brengt, tja, dan komt een boek echt te leven. Welkom op Zwijnstein. Wij hebben voor middag een hele speciale middag. Wij gaan toveren.
Wij toveren helden uit boeken. De eerste spreuk. Expelliarmus! En waar bist u? Ik ben Kikker. En uit welke boek komst u? Uit Kikker. Applaus! Lumos! Maxima Bombarda! Afara Cadavra! Lontezucht! Filipendo! Stil op jacht. Hé Ronja, jou het mes nou even? Het mes? Dat heeft toch zelf? Huh, dat is voor het lesbroekt. Net weer. Ik zei toch dat ik het net heb? Ah, je het leerst. Ren naar de bliksem. Weet je wat ik ben? Ik ben Ronja, de roversdochter. De band van OBS de Gielgworde hebben alle jaar een boek lezen. Torek en Wolf. En waar gaat dat over? Voor een jonkie die in een woud wennend en op avonturen in het woud beleeft. Ze mogen eigenlijk niet heel dicht bij mensen in de buurt komen. Want dat had zijn vader gezegd. Had het boek echt een echte held? Nou, ja, Torak en de wolf. Vond je het een mooi boek? Ja. Waarom? Heel mooi. Omdat alles goed gaat op het einde en... Zomerdump. En waar gaat het boek over? Over een famke die gaat naar een soort vakantiehuis, maar het is een strafhuis. Het is wel spannend, maar net echt eng. Ze is wel heel dapper. En ze heeft ook vrienden daar. Die heeft ze daar een soort van ontdekt. En daarmee gaat ze dan op pad. Om die vrouw, om het toch nog leuk te krijgen. Harry Potter en de Steen der Wijzen. Het gaat door Harry Potter. En hij is een tuner, maar dat weet hij zelf net. En dan gaat hij naar een tuneskwal en daar beleeft hij een best wel spannend avontuur. Ik heb ze zelf alles van lezen en ik vind het hele mooie boeken. Nou, ze zijn heel spannend en gaat over vriendschap wel. En Harry beleeft gewoon hele leuke en spannende avonturen. Hij helpt mensen en hij vecht ook tegen het kwaad. Dat lezen, dat doen ze in leesgroepjes. Dat is hartstikke leuk, want dan kist er maar elkaar op praten. Nou, wij hebben vergaderingen houden. En dat was sissen dat gisteren wordt discussiëren. Dus dat ben ik denk van, als hij het net snapt, dan gisteren moet je nou ook praten. En dan is de bedoeling dat je het uiteindelijk wel snapt. Maar als je nou willen hebben om een boek en willen hebben de gekke streken van held en leidt je om de grappen en in spanning zitten van hoe het verder gebeurt. En dan praten we over het boek en dan lezen we soms stukjes voor en zo. En dan denk je, oh ja, dat was ook gebeurd. En toen... Dat is protte leuker. En ik vind het prachtig dat ik zie dat band tussen ik terugwerkje over dat boek. En dat ze vergaderingen tussen belezen. En dat ze op squalen komen, bijvoorbeeld met een zwart wat ze maken over haar een held en een schild. En dat ze het dus dat het tussen terugwerkt. Juf Janke kent ze alle jaar deze boeken. Wat is de tip van juf? De tip van juf? Wat is de tip van juf? Nou... Ik vind zelf een hele tip wat Ben op het ogenblik heel erg mooi vinden om te lezen. Dat is Torak de Wolf. Vind ze schitterend. Nou, Harry Potter, dat is een gouden ouwe. Maar ja, ik ken net in je tips, dus ik vind heel veel tips. Maar ik vind eigenlijk dat je de klassiekers lezen moet. Zoals De Kleine Kapitein en Ronja. Dat zijn boeken, ja, die moet je lezen hebben. Dit is alweer het eind van deze middag. Net alleen nog helden in Mantrum, maar ook helden in de harmonie in Ljouwert. Zoek maar eens even naar die helden op check.hives.nl.
Weet je hem nog dat de vluchtelingen in Friesland komen binnen uit Ethiopië wij? En dat ze direct de bericht kregen hè, dat ze hier blijven mochten? Wat denk je toen ze haar een beetje raren kennen? Juster gie Ramadan voor het eerst naar Squalle. Kevin neemt hem mee naar zijn plakje in de klas. En dan is het Jelven Jochenen en gaan ze vanzelfs eerst in de kring. Ramadan stelt hemzelf voor. My name is Ramadan and I like playing football. I live in Snake, Netherlands. I am 11 years old. 11 jaar en dan in groep 6. Kevin snapt hoe dat zit. Hij moet nu in groep 6 omdat groep 8 en 7 nog te moeilijk voor hem is. En ja, er zitten allemaal moeilijke woorden bij. Ja, en dan moet er leerd worden vanzelfs. En in het skoft lekker voetballen. Maar Ramadan, hoe wie is Squalle in Afrika? Some of the teachers they like children, but few of the teachers they don't. They beat the children. Daar hoeft Ramadan hier net bang voor te wezen. Gelukkig. Het is weer klerenbare jest en bij jest jet ik Rijnwetter. En bij Rijnwetter jet deze keer vanzelfs. Nou, wie kent dat niet? Aliet! Hey Aliet! Wat nou? Had het rijnt? Hallo daar Reinoud! Nee, ja, en het liep het zelfs hoe het droeg te blouwen. Maar ja, wij hebben zoveel buienhonden georganiseerd. Ik tocht, ik ga er door nimmer uit zonder paraplu. Jij bloot het wetterreis al leer, wist je dat? Nou, in de groen vanzelfs. Ja. Altijd wetter toch al hier in de groen blouwen zo. Dus ook nooit te rennen op een soort van, een soort van wetterbed. Nee Reinoud, de natuur had een prachtig systeem om al dat wetter weer uit te vieren. Wetter dat hier uit de loft op het loon valt, ja, dat zakt het inderdaad de groen in. Maar daar bloot het net. Want onder de groen ziet het zijn paard naar Boetenta. En naar Boetenta, dat is in dit geval de sleert. Ja, hoor eens even, zei Stono. Ik wei niet in een weiland, maar ik wei in een hoes, in een dwarp of in een stad. Nou, daar gebeurt ijs precies hetzelfde. Het wetter valt op het dak van die hoes. Dan, via de dakgoorten en via de rijnpiepen onze morgen wist wel, rint het ek de groen in. En onder de groen zit een heel stelsel van leidingen die het wetter verder afvieren. Maar die sleert, die rekt het stade gewoon volle vanzelfs, met al dat wetter. Dus die maakt het ek weer kwijt. Dus dat wetter in een sleert rint weer naar een gruttere veert. En daar post echt nog volle meer wetter bij, dus dat kan best. En zo rint in heel Friesland, heel Nederland, het wetter via de sleert naar de Vjetten en de kanalen toe. En binnen wij het mooi kwijt. Maar al die sletten, dat binnen de honderden, misschien wel duizenden. Dus die veert, die rekt het echt een keer vol. Geen paniek, de tocht gaat verder. De binnenhuisprovincie een paar plakken met het wetter voortkomen kan. Dat is bij de Lemmer, bij Haas, bij Starum en hier, bij Lauwers erg. Al dat wetter, die miljoenen liters uit die sletten en vjetten, komt hier del en gaat dan verder. Bij leegwetter, dan stiert het wetter in de Waadzee leger als onder de oren komt. Dus, wat doen ze hier dan? Ze zetten gewoon, hup, de sluizen niepen. En dan rint het wetter van die kant sa, hupsakee, de zee in. En ze doen ze dat alle dagen op en ei. En dat is misschien, nou, Joert had het met z'n volle eind. Maar al die buien op al die verschillende plakken bij elkaar, dat is zo volle wetter, dat met heel tijd op en ei afvierd worden. Oors krijgt zo sam maar weer te voeten. Nou ja, dan wist wat er dan gebeurt in Reinoud. Het wetter leidt in zee, de zon schijnt erop, het verdampt, de ontstaan wolken die worden soms zo zwier dat ze het wetter weer loslitten en dan rijnt het weer. En zo bloot dat altijd maar terug in. En dus zal ik deze paraplu nog wel eens nodig gaan, denk ik. Hoi! Check, show en on deck! Zo, dat doet ze.
Het stukje touw hield in het wetter, ja. En op dat wetter komen straks al die zoutkristallen. Dus kom op wetter, verdampen maar, avanceren, hupsee. Na die eerste vakantie zit je met resultaatje in letten, maar het kan wel een paar weekend worden voordat al dat wetter verdampt is. Maak je hem extra zoutkristallen groeifiguur? Maar er al even een foto van maatje, want ik ben heel benieuwd naar het resultaat. Stuur die foto even naar check@omroepfriesland.nl. De mooiste zoutfiguur krijgt als prijs het rapatapapatapa check verrassingspakket. Vies een boek lezen soms ook wat te volle van het goeie? Pak dan Check Nice. Het is net volle werk en zeker de moeite waard. Wat? Hast je Check Nice nog net? Stuur dan even een mailtje naar check@omroepfriesland.nl. En dan nog even dit. Het is uitkomen. Het boek Helden mij heldenverhalen. Hey,